En ik zie die mooie wagen van Jan Ebbinga er al rijden. De man uit Urenterp. Met zijn toppers van de Challe 4x4 Turken 466. Paarden Durk en Wietse. Vamos a ver el dual con Durk y Wietse, hijos de Challe 454 y Torben 466. El jinete es Jan Ebbinga. Ik hoop niet dat Jan Ebbinga in de andere competitie wordt gereden. Vamos a estar buscándolo porque no podemos encontrar. Komen ze aan? Mooie reactie van hem. Weet ik niet. Zijn er ook nog mensen die morgen weer terugkomen? Komen jullie morgen ook? Mooi. 9 uur beginnen. 1:30 hebben we al muziek. We beginnen altijd met een Nijden. Nou, zo gaan we de eerste dan. En je ontdekt die worden nog even de muziek weer. Dus ik hou me vast, want allemaal te kwijlen, een dure Gucci-tas. Ja, de stukken bij de jury zitten al in. Hoor de wagen op. Kijk, zeker ben jullie ook. Oh. Hij is in aantocht met Maserati en Ferrari. Oneem Durk en Wietse. Jan Ebbinga. De lichte Morgane. Ya está entrando Toppie. jinete Jan Ebbinga con Durk y Wietse. Mooi. Imponerend hier direct. Durk es el hijo de Challe 454 y Wietse, hijo de Torben 466. El segundo es Bart y Meino número 207. Jinete es Gerard Pama. Número 245, Cecilia von Greifenstolz y Sari von Greifenstolz. Cecilia von Greifenstolz en Sari von Greifenstolz. Descendencia de Bartoli 472 y Nane 492. Los dueños son Ralf Reinhardt de Brusau y el jinete es Albert Lux. Seguimos con número 67, Jasper van Stelvik y Murt van Eyckestel. Descendencia de Norbert 444 y Nane 492. Jinete es Elbert Win Andela. Ja, el duet de Gepere Aaron y Gepere Rix, número 4. Descendencia de Jouwe 485 y Omer 493. El jinete es Itzen Hoekstra. Y el último, número 18, Essel van Schelpdik. Rodia, descendencia de Andries 415 y Nane 492. Jinete es Feike Holtrop.
Deelnemers aan de superfinale houden zich al als gereed. Dat zijn de Dit is een beste spectaculo. Aaron en Hammers met Popke van der Bel en Mengele Keuring met Rechtse van de Bolen. Drie aanspanningen straks in de superfinale. We gaan we 2 spannen niet aan deelnemen. Maar we hebben een hele mooie rubriek bij de spannen hier. Wie wordt de beste span? Dat gaan we zo laten zien. De inspectie heeft ook alles volgens het reglement is aangespannen. Jerry Veenstra die doet dat. Nadat ze even met de juryleden de Polonaise hadden gedaan. Hier midden in de piste, waar maak je dat mee? De jury in de Polonaise, dat kan alleen weten. Ljouwert. Are we ready? Goed muzikaal. Komen ze. Ja, vámonos. Genieten. Het Disfruten. orgel. Het stoere. Het strooien. Niet zo hard. Rechts. Eenheid in het span. Eenheid in houding. Eenheid in beweging. Die kan lekker. Horses to fly, KNVB sportcompetitie, kaarten, 2 spannen. En Harbonnen de Italiaan met Jan Ebbinga aan het hoofd overgegaan naar de andere hand. Vamos a cambiar de dirección. Beetje Braziliaanse klanken qua muziek. Maar de wisselwaarde, dominee voor mij. Welke is de beste? Zo alleen kritisch kijken, kritische mening van de juryleden. Thomas van der Weijden, Erik de Voorde. Gaan zo dadelijk weer een aantal aanspanningen als eerste binnenroepen. ¿Cuáles van a ser los números que entran? Número 26. Jinete Jan Ebbinga. Después viene el número 67. Después número 245. Número 207. En binnenkomen 184. Y número Dames zijn binnengeroepen. Ook hier weer een verder selectiemoment. Ook nu heeft de jury verkozen 3 aanspanningen aan te horen. Om het overkant nog een keer aan te gaan. Dat wordt een wedstrijd. para decidir quién va a ser el ganador. Número 26, número 77 y número 245. Vamos a ver quién va a ser el ganador de esa gran final. Hier in de finale. Met uw favoriet van deze aanspanning, laat het ons weten. Of denkt u nummer 67 voor de winnen? Jasper van de Stel die Muk van het Lieve Stel met Elberwin Andela. Of Albert Lux en de paarden Cecilia van Gravenstad, Sari van Gravenstad, moeder en dochter. Hoi, wat enthousiasme.
selectie van de jury. Es difícil formar una decisión para el jurado. Komen ze links op. Wie is de favoriet van het publiek? Opstellen, nummer 67. Número 67, después número 26 y número 245. Horstjes gevaar, KNVB Sportcompetitie, KNVB spannen de finale hier in Leeuwarden. En op kop geplaatst, aanspanning nummer 67. Número 67 es el primero en llegar. Y el ganador, el jinete es Albert Win Andela. Ja, dames en heren. Vamos a escuchar al juez lo que va a decir. Dat hebben we allemaal bekeken, die waren verschrikkelijk aan elkaar gewaagd. Los primeros dos fueron muy parecidos en el resultado, pero sentimos que el número 67 tenía un poquito más de Veel meer Nederlanders confort. in iets meer brutale rijden. Dus zodoende hebben we gekozen om die te laten winnen. Een paar netjes rechtgesteld. Hetzelfde geldt voor de nummer 26. El 26 también hizo un buen trabajo, pero no puede competir con el número 67. Entonces por eso el segundo lugar, número 26 y número 245, igual un muy bonito dueto, pero buen trabajo en equipo, pero un poco más largo en extremidades delanteras. Pero es un buen dueto para el futuro. Dankjewel, mooi gesproken Erik de Gooijer. Zesde met 13 punten. Número 6 con 13 puntos. Es GVD y Ginet Itzel Hoekstra. Sponsor treden weer naar voren om de prijzen uit te delen. Op de vijfde plaats met 8 En posición número 5 con 18 puntos. Número 18. Caballos Hessel van der Spelje y Rudy H. Un aplauso para el jinete Feike Holtrop. Nou, 5 minuten wachten hebben we toch iets rustiger staan. Zou ik ook doen. Ja, en er staat de nummer 5, Feike Holtrop en Hessel van der Spelje, Rudy AH. Dan gaan we de nummer 4 naar Seguimos con la posición número 4 con 22 puntos. Número 207, Meino Ibarz con el jinete Gerard Pama con 32 puntos. Derde plaats met een score van 25. Tercer lugar con un nummer 2, con un punto, 25 puntos. Applaus voor Albert Lux. Es el jinete Albert Lux. Les tengo que decir que el otro, el número 4, tenía 23 puntos y no 32. De stuur weer vertegenwoordigd door de voorzitter Oene Bospa, gezien Helga Flapper, gezien Sander Korstra. En sponsor Alex Nijboer en dochter Brit. Dan gaan we naar de nummer 2. Seguimos con la posición número 2 con 27 puntos. Dirk Ilitze con el jinete Jan Eppinga. Y vamos a ver el campeón del duete. Maximale score in Exo, in IJsselmuiden, in Talbot, in Sommega en gewonnen in de finale met 30 punten. 30 puntos. De Munnik van het Piekerstel, gewonnen door Albert Win Andela. El ganador, el jinete Albert Win Andela con Jasper van der Stilbeek y Murk van het Piekerstel, número 67. El ganador. Iets Hoekstra gereed houden, Henk Hammers gereed houden, Mengele Veurling direct naar de eerronde van de spannen. Wachten jullie binnen voor de strijd om het Steven Winter.
Y después vamos a la gran final. El Stine Hinder. Mooi jongen. Alle wedstrijden gewonnen. Pieken op het juiste moment. En dan zijn ze ook hier weer Han ganado todas sus competencias para ganar este gran final. Topsponsor van deze competitie. Y queremos decir las gracias a Horses to Fly, el proveedor más grande de esta competición. De kampioensaanspanning met Albert Wim Andelaar. Nog even de plaatjes die ertoe doen. Kampioen dragen 2 spannen, dubbelspan, seizoen 25-26. Zijn voorzitter Oene Bosma naast de sponsor Alex Nijhoorn. Goed, wanneer de plaatjes gemaakt zijn gaan we de ronde inzetten. Muziek hoort daarbij. Vamos a ver la vuelta final. Het winnen is van Jasper van der Stelvik van Norbert 444, Mark van der Piekerstel van Maande 492. Dat paard heeft Albert Wim samen met IJzerbouwbaan. En hier is hij dan, de kampioen. De kampioen. Andelaar. Albert Wim Andelaar, el jinete. Kom. Die andere prachtige spannen komen nog een keer voorbij. Alex rijdt dan een rondje weg. Erwitsen, Jan Emega. Cecilia Sally van Grijvensloot, Albelux. Geert Pama, Bart en Leno. Vrijkant en Hessel van de Stelvik, Rudy H.A. Vanaf de loge nog één keer dames en heren, die handen op elkaar voor de kampioen. Un aplauso para el campeón Albert Wim Andelaar con sus caballos Jasper van Stelvik, Murk van Espert, descendientes de Norbert 444 y Nane 492 y el jinete Albert Wim Andelaar, el ganador de esa vuelta. Netjes optreden door Alex Nijhoorn. Dames naar de baan verlaten. De grote finale. Apoyó con esa competición y regresó Dokter Arts Pakka gaat zo al centro. beginnen. Albert, ga je gang. Vorig jaar won 64 met Koenbert van de Boetemare. 2 jaar geleden Radboud Joosdom met Gossen bij G6. En in 2023 Simon Winkema met Cesar. 2 machtige paarden van Ralf Reinhard Brussel uit Duitsland. Hier gepresenteerd door Albelux. De grote finale gaat beginnen. En de jongenaarders, kampioen GTD. El gran final ya está a punto de empezar. Lopke van der Wel met Henk Hammers. Bij de hekste ruime rechtse van de polen met Bengele Veuring. De meesters, laat maar binnenkomen.